Stel je voor je eigen verse, heerlijke aardappelen uit eigen tuin. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe je je eigen potenaardappelen kan poten. Goeiedag lieve mensen en welkom terug bij Jaspers Moestuinmagie. Laten we beginnen. Maar allereerst, wanneer kan je aardappelen poten? Nou, dat is ongeveer vanaf half maart, een beetje afhankelijk van de temperatuur. Ze hebben het liefst een temperatuur van ongeveer 8 tot 10 graden. Ik wacht zelf liever tot april, dan is de kans op vorst kleiner, is de kans op schade kleiner, gaat het gewoon een stuk beter. Sommige mensen laten hun potenaardappels voorkiemen, maar dat is helemaal niet nodig. Zelf heb ik dat per ongeluk wel gedaan door ze iets te warm te bewaren, maar in principe kan je ze gewoon zo in de grond doen zonder voorbereiding of voorkiemen. Hoewel ik bijna ieder jaar wel een ander ras probeer, zoek ik altijd naar Phytophthora-resistente rassen, omdat het anders in ons natte land bijna altijd wel fout gaat. Daarnaast heb ik het liefst een vroege ras en een midden- of zelfs late ras, zodat ik op verschillende momenten kan oogsten. Welke ras ik nou precies pak, maakt voor mij nooit zoveel uit. Ik kijk ieder jaar even wat er allemaal online te kopen is bij verschillende aanbieders. Maar wat is dan de ideale standplaats voor aardappelen? Nou, het is eigenlijk heel simpel. Ze hebben het liefst gewoon zoveel mogelijk zonlicht, want zonlicht betekent fotosynthese. Meer fotosynthese betekent meer groei voor de plant. En meer groei betekent meer oogst. Dus we zetten ze zo zonnig mogelijk. En ik maak hier ook een hegelcultuurberg. Of tenminste geïnspireerd door hegelcultuur. Het is eigenlijk meer een soort rug. Het is gewoon als basis wat hout. Daar overheen doe ik nog wat organisch afval. Daar overheen nog een klein beetje mest. En dan vul ik het aan met compost of champost. En daarin gaan we zo meteen ook de aardappelen poten. Hoe diep moet je de aardappels nou precies in de grond doen? Nou, we willen voorkomen dat ze uitdrogen. Dus ze moeten niet echt helemaal zo aan de oppervlakte zitten. Maar omdat we er ook weer niet voor willen zorgen dat het heel lang duurt voordat ze boven komen piepen, willen ze wel diep genoeg doen. Dus zo'n paar centimeter is gelukkig al voldoende. En dan kan je ze gewoon weer bedekken. Zoals jullie kunnen zien doe ik ze op een afstand van ongeveer 15 centimeter. En op die manier kunnen we zo de hele rug vol gaan doen. En er is ook nog wel eens de vraag of we de aardappels moeten aanaarden. Nou komen ze dus van oorsprong uit Peru en in Amerika, wat daar vlakbij ligt, zijn dus heel veel rassen populair waarbij je moet aanaarden. In Nederland hebben we vooral rassen die naar beneden groeien en waarbij de aardappels dus onder de grond vormen. Bij die andere rassen waarbij je dus wel moet aanaarden, vormen de aardappels vooral op de plant zelf in de ogen. Terwijl bij de rassen hier in Nederland ze echt onder de grond vormen. Daarom hoeven we hier in Nederland voor de meest gangbare rassen in elk geval niet aan te aarden. Hoe zit het dan met water geven? Nou, aardappels komen van oorsprong uit de bergen van Peru en ze kunnen relatief goed tegen droogte. Maar is het wel zo dat als je ze voldoende water geeft en ervoor zorgt dat ze een beetje extra hebben, dat ze dus meer ook opslaan in de wortels en uiteindelijk de knollen en dus uiteindelijk de aardappels, waardoor je dus uiteindelijk grotere aardappelen krijgt door meer water te geven. Het is niet zo dat dit per se noodzakelijk is voor het overleven van de plant, maar het is wel bevorderlijk voor een grotere oogst. Dus moet je heel veel water geven. Niet per se, al helemaal omdat we zo'n grote mulslaag gebruiken. Of eigenlijk gewoon een heuvel of een rug van organisch materiaal. Dat houdt gewoon heel veel vocht vast. Maar door extra water te geven kan je wel meer oogsten. En wist je dat als je zo'n grote gieter met water geeft, omdat dit 10 liter is, als je dit op 1 vierkante meter doet, dan krijg je
1 centimeter aan water. Dus veel mensen die denken, oh, ik heb nou 10 liter over dit stuk gedaan, dat is heel veel water. Maar als die aardappels 3 centimeter diep zitten, zijn ze nog niet eens nat. Dus ik doe er wel meerdere gieters over. Nou zijn er bij de aardappels eigenlijk 2 dingen waar we rekening mee moeten houden. We willen oppassen voor Phytophthora en we willen voorkomen dat de Colorado-kever erin komt. Nou, die Phytophthora, daar heb ik al een complete video over gemaakt. Dat was mijn eerste video op YouTube, dus kijk die nog even terug als je dat wilt. En die Colorado-kever, ja, dat is een beestje, dat komt eigenlijk niet uit Nederland. Die komt van oorsprong uit Amerika. De naam zegt het ook wel een beetje, Colorado-kever. Colorado ligt hier niet in de buurt. Maar ja, die beestjes die eten zich vol met de gifstof uit de aardappelplant, de solanine die daarin zit. En daardoor zijn die beestjes vervolgens ook gewoon giftig voor bijvoorbeeld vogels hier uit de omgeving. Dus de vogels die kunnen die beesten niet opeten. Ze hebben gewoon helemaal geen enkele natuurlijke vijand. Dus die vreten zich helemaal vol aan jouw aardappels. En dan is er voor jou niks meer om te oogsten. Dus de enige oplossing die we tegen de Colorado-kever hebben, is om hem echt tussen de planten te zoeken. En hem dan dood te maken. Want er is geen natuurlijke vijand voor hier in Europa. Vroeger is zelfs het leger ingezet om dat te doen. Om die overal in de gewassen bij de boeren te gaan zoeken en te verdelgen. Heeft niet mogen baten, we hebben er nog steeds last van. Dus je zal ze zelf ook bij moeten houden als je aardappels wil oogsten. En wanneer kan je dan de aardappels oogsten? Nou, het is een beetje afhankelijk van of het nou een vroeg, midden of laat ras is. Maar het is over het algemeen gewoon als het loof begint af te sterven. Dat is gewoon het makkelijkst om aan te houden. Als de Phytophthora inkomt, dan kan dat dus eerder gebeuren. Maar dat leg ik al helemaal uit in die uitgebreide video daarover. En voor de rest is het gewoon vooral de planten in de gaten houden. Begint het loof af te sterven, nou, dan kan je ze gewoon oogsten. En het bewaren is dan het makkelijkst in een kratje. Dit doen we gewoon op een koele, droge plek, zodat ze niet gaan uitlopen en ook niet uitdrogen. En dat is hoe ik de aardappelen kweek. Hartstikke bedankt voor het kijken, lieve mensen. Als jullie nog vragen hebben, laat het alsjeblieft weten in de opmerkingen hieronder. En hopelijk tot de volgende keer.